Koning Willem-Alexander riepen het juwe de zuivelfabrieken van Royal Aware en Fonterra op het Jerveen. De koning krijgt ook een rondleiding terug bij de fabrieken. De bouw wordt wat 2 jaar worden. Bij Aware wordt siers maken en bij Fonterra onder andere melkboeier. De werkgemeen waren meer dan 250 mensen. De Tsjechische voetballegende Antonín Panenka wie juist 3 jaar lang waar. Hij speelde bij een Tsjechisch-Slovaaks All-Star team een oefenwedstrijd in een regioselectie. De 66-jarige Panenka werd brood verneemd met zijn penalty, een stiftbal terug de midden, bij het EK van 1976. Ook in Langwaar nam Panenka weer een strafschop. Bezoekers kunnen verjoerd dat het paardbjusterrijtje in een 1 hectare groot maïsdoolhof in Tweezel. Het doolhof is ontworpen door de Saarse kunstenaar Olivier Rijken. Die maakt het door de hele wereld zoeken de landartprojecten. De opbrengst gaat uiteindelijk naar een goed doel. Reetrieder Douwe de Vries van het Jerveen is met succes opereerd door zijn schouderbonken. In het ziekenhuis is er een plaatsje op de bonken gezet. Al een weekend voelde reetrieder mij de fiets in Frankrijk. Hoe lang hij herstellen mat van de blessure is nog net bekend. Joen en vannacht wisselend bewolkt met enkele buien. De temperatuur leidt om de 12 graden heen. Morgen beter warm en meer zinnen, maar ik kom eens op een bui. Het wordt een zo'n graden.